Afgeladen vol was het afgelopen weekend op Raceway Venray. Vanuit binnen- en buitenland kwamen racefans naar het circuit in IJsselstein. Nou, dit weekend hebben we het World Cup Weekend. Dat is eigenlijk het grootste autospeedway evenement wat wij ieder jaar hebben. Dus gisteren hebben we al heel veel wedstrijden gehad, in totaal 19 op die dag en vandaag weer. Dus er komen ook heel veel Engelsen, dus het is altijd eigenlijk de World Cup is echt de strijd tussen Nederlandse rijders en Engelse rijders. Verdeeld over 2 dagen kwamen er verschillende klassen de baan op. Gisteren hadden we bijvoorbeeld de World Cup Stokker F2, dus we hebben verschillende klasses die hier rijden. En totaal 2 stokkerklasses die dit weekend rijden, Stokker F1 en F2. F1 is de grote broer, F2 is de iets kleinere variant. Gisteren hadden we voor hun zeg maar de World Cup en vandaag is de World Cup voor de F1-klasse. En gisteren hadden we nog de European Championship voor de mini-stocks. Dus dat zijn jongeren tussen de 12 en 16 jaar die in een soort mini-coopers de strijd met elkaar aangaan. Circuit-eigenaar Harry Maassen was zeer tevreden over dit weekend. Het gaat prima, alles loopt volgens het schema, dus we zitten ook, het tijdschema klopt nog precies, dus ja, we zijn heel goed tevreden. We hebben mooi weer, we hebben volle tribunes, dus ja, het kan eigenlijk niet beter. En met een groot Engels deelnemersveld was Maassen maar wat trots op de World Cup winnaars. We hebben gisteren de Stokker Formule 2 wedstrijd gehad voor de World Cup. Er is ook een Nederlander gewonnen, Kai Lensen uit Baarlo, waar we natuurlijk heel blij mee zijn, want tweede en derde was Engeland. En vandaag heeft Roy Maassen de World Cup van de Stokker Formule 1 gewonnen. Ja, dat is natuurlijk grandioos mooi dat de World Cup beide in Nederland blijven. Uiteraard blikt Kai Lensen positief terug op zijn race. Gisteren is de World Cup Stokker Formule 2 gereden hier op Raceway Venray. Ja, dat heeft goed uitgepakt voor mij, die heb ik op mijn naam mogen schrijven. De voorbereiding begint al voordat ze op het circuit arriveren. Ja, we kijken van de week van tevoren de auto helemaal na, de afstelling, dus welke banden we erop doen, alle moeren en bouten vastzetten. Dan zien we wel hoe het loopt. Nu de champagne is opgedroogd, de klanken van het Wilhelmus zijn gedoofd en de geur van verbrand rubber en benzine is verdwenen, staat er over ruim een maand alweer de volgende klas op groen licht te wachten. Op 30 september wordt de Eurocup LMV8 verreden op Raceway Venray.